Una paia ni man again and again, king. Tegen de poes, wanneer de poes, wanneer de poes en wanneer de poes. Hoeveel poes er hier aan de hoek? Dat is niet wat ik kunnen zoeken. Zo, joh, dat is een poes. Ik wil wat naans, ik wil nog veel pinties, ik wil nog gewoon pinties, I see o's. Die speel pinties, dat is in de plek al even na, alam naman mainin. Ja, veel pinties zoek ik in, die veel pinties die lieden. Ja, ik zie er once veel sepoes, en er een sepoes, ze maglaga oep. En dan wist ik zei ze maar, ik zit. Zij krijgen broezen, veel koek, niks en timings, ik een week. Kleine type in een week, veilen, ik kijk je regel. Zij dank ik weer de kerk, ik dank in zich zegel. Zij week zich in een glad tegel, en wil je tegen wit, ik wit. Je bent een wijze naar kik, kijk gelijk je op een brief en zit. Kijk gelijk ze zo vrij, ik wit, die jong. En ik net tegen bonen, in het pik, en je noemt donen, en je naaien. En zo niet stillen me wat, hij is de les tonen, hij moet het doen, ik ben een kakkie, ik ben niet tuin, ik ben niet kakkie. Ik kom in de kast, dat is er, ik kop in het kwijt, en ik staat zo van mij, ik ben van de rij. En dan is hij niet, ik van de sterk, en dan is hij niet, was wel mij. En dan is hij niet, was wel klei, ik stel dus, ik kan me niet verloren, fight. Ik wil een nakkie, ik wil lekker rijden, ik wil een fight, ik zal ik op. En dan is hij niet, ik wil een fight. En dan is hij niet, ik wil een fight. 45 20 in de night. Ik wil een steen, ik kijk me naar buiten. Alles al goed als een bij in de tijd. En dan is hij niet, ik wil een mic. En dan is hij niet, wat ze jou zei. En mijn 25 hij is alright. En hij zie je, oh, ze fight. En dan is hij niet, wat ik is alright. We zijn een loser, wat ik kan like. Geef OZ, ik kan nooit fight. Geef OZ, ik kan nooit fight. Dat is OZ boy. En mijn opa is een OZ boy. En dan moet ik met een OZ choice. En dan is hij niet van OZ boys. Uzi boys, and then next every Uzi boys, cause young Michael speak when he knows, a little flatter. So you mean second attack, and I know fucking catcher. I got you can flash me in action. You know, you came in us, you see it first, you see it, but it's they were throwing things the push, and get me always feel that you can miss, and then you never take an assist. As you go now, me and say that you miss. Come on, I have enough to get pushed, and you see me that you miss. Tonight the is news, and then it's the neck of the two and say a couple of bunnies of push. You don't need to make it. You get to see it in nice and then you see it very good. And then you see it very good. Going on many, I know, and a penny, and then you see it very again. And then you penny, I'm just penny, crayon, Mary, I see a penny, and then I see it in the near the deck of my cup. As you never see it, stop pepper. As you see it, you is a cup. And they can see face the tin in the second away. As you say, it's cool in the easy, could be easy play gay. As they say, make it many nights. You see in the next and I green and figure at 9 moleges to correct your life. You can see me as in a victim, but you are sick of a night. You are a face, yeah, you need to come cover the second 9 pictures. And you hold a chair of freak. See the wire of chicken shit. And 9 and 5 pages, you may recho. Correcto, crema blauw pak je mij naar de regel. En ze hebben een wit wat ik echo. Ik fight je bek als een steggel. Weet je wat ze zeggen, nog regel.